geweest waarin u besmet bent geraakt en u heeft zich daarna ontsmet. U heeft middelen gebruikt om die stof dus te neutraliseren. Dan hebben we nog een apparaat en dat is de Chemical Agent Monitor. En die kunnen we dan gebruiken om te detecteren of er nog reststoffen op u zitten. Ja, dan heeft u misschien niet goed ontsmet en dan moeten we alsnog een keer opnieuw gaan ontsmetten. Daarvoor gebruiken we deze monitor. Deze is alleen geschikt voor de zenuwblokkerende strijdmiddelen en de blaastrekkers. Zeer goed, reageert dan direct. Als ik die zou gebruiken als alarmeringsdetector, dat kan ook, dan heb ik een vaste opstelling nodig. Dat doen ze bij de luchtmacht. Die hebben bijvoorbeeld een vaste opstelling op een vliegveld. En die zetten dan op verschillende punten rondom het vliegveld, zetten ze dus zo'n monitor neer. Alleen dan hebben ze er een klein apparaatje bij, dat is hetzelfde als wat ik daarbij heb. Dat is alleen niet de bediening dan. Maar die detecteert dan de stof en op afstand kan ik dat uitlezen. En dan kan ik gewoon een kabel tussenleggen van 200 meter. En dan kan ik op afstand toch die alarmering binnenkrijgen. Dan gebruik ik hem als Field Agent Monitor. Dan heet het niet meer Chemical Agent Monitor, maar Field